Westra versnelt op de laatste klim in de 5e rit in Parijs-Nice. En hij doet dat op een heel indrukwekkende wijze. Nog 420 meter voor Liewe Westra. En die gekke Fries is gewoon weggereden. Hij ziet er sterk uit, strak, afgetraind, lichter dan ooit. Alsof het heel gewoon is. Ja hoor, ik win een bergetappe. Hij houdt in zijn eentje de Nederlandse eer hoog. Ja, Per Wiekelien, wie dit de kop in de Ljouwte kranten. Liewe Westra, man van de week. Knap tweede in Parijs-Nice. En dan ben je een knaap, zo het Liewe Westra in de Ljouwte kranten. Ja, Liewe, Per Wieken waarom? Dan zetten ze die echt helemaal op een kaart, hè? Op de wereldkaart met wielrennen. Ja, inderdaad. Dat was echt een hele mooie weekend van mij natuurlijk. Ik heb er gelijk van tekenen natuurlijk van Parijs-Nice dat ik aan het eind van die rittenkoers op het podium zou staan. Dus ik weet dat ik besef het nou echt gewoon echt goed. En ja, het was gewoon natuurlijk echt een super prestatie. Dan wist ze van tevoren net als het koerst. Verbaasde ze door die zelf? Ja, nou, ik had gewoon van het winter had ik gewoon een doel gesteld om als goede tierder en van die laatste rondjes een stap te maken naar deze wedstrijd, naar Parijs-Nice, de echte World Tour koersen zeg maar. En dat is wel een stap hoger. Nou ja, daar had ik alles aan dingen. Daar had ik echt, ik had er een prot geïnvesteerd om naar Spanje te gaan te winnen. En Zo huis even. ja, ik had er daar had ik een optrekje en daar, als het slecht waar is, dan ga ik daarheen. Dus ik had van de hele Elfstedenkoorts had ik niks van mij maken. Ik had alleen maar in Spanje zitten te trainen en elke dag bergop rijden. Dus, Ik zie nou ik een Liewe Westra voor me staan. Normaal 21 kilo en nou ja, maar bij de 66, ja. Dus ja, dat scheelt, het scheelt wat. 5 kilo trouw. 4 kilo, ja. Dus toen zei ik gezond uit. En nou wel, maar ja, het scheelt wel. En ik merk het bergop ook, dus dat is een goed teken. Liewe, het beest. Hij is vertrokken. Wat wordt het? Plek 2, 3 of gewoon resoluut naar winst? Dat zou een fameuze verrassing zijn. Je komt daar al door die laatste bochten heen. Die eindigt hier op een formidabele manier. Westra, is dat voldoende voor eindwinst in Parijs-Nice? Daar komt Wiggins. Wiggins zet de puntjes op de i en wint niet alleen de tijdrit, maar wint ook Parijs-Nice. Ik fiets nou weer de zo'n hier. Dus en daarvoor heb ik size hier net fietst. Dus, 22 toen stond ik weer begonnen en daarvoor zei je net. Cruciaal hier normaal sprutsen. ja, inderdaad. Het is eigenlijk een heel vreemd verhaal natuurlijk. Hè. Is die nog? Ja, ik kijk gewoon wat overdenken aan mijn hol. Ja. Wat heeft het al gedaan? Het verhaal is bekend. Ja, Gabberfeesten. ja, dan doen we de kroeg in en dan gaan we de feest na het hele lang. Dus dat ga ik gewoon 4 uur gedaan. En Vreet, sneuren en snijden. ja, vaak wel. Ja. En dan man je weer aan het werk. Nou heeft zelf net vol natuurlijk, of wel? Dat is wel lastig. Ja, dat wordt lastig, ja. Dat omlaat de middelen die er wie een Liewe Westra bekend. Nou, dat is wel wat bekend bij mij, ja. En dat heeft dan 4 size die? Ja. Dat zei ik, had er dan nooit je spijt van horen. Ik ga gewoon een heel mooi tier horen. En ik ben precies op het goede moment dat ik weer ophouden en we begonnen met fietsen. En Door de weekend, wie staan ik aan stitten maken, hè? Ja. Dus in de weekend helemaal los op die feesten. Ja. En door de weekend gewoon stitten daar lezen. Ontzettend sfeer. ja, die weekend wie niks weer. En en door de weekend weer niks weer. Dus misschien had dat me dat wel heel hut maken. Wat wie nou precies aan de omslag even bij? Wanneer zou je stel van ik wil tot topswatter. Ik wil weten wat er in mijn lichaam zit. Ja, nou, op een gegeven moment, zo die feesten, dat is wel heel mooi. Maar op een gegeven moment, als het wel honger, als je elke manje of snijden, als je dan wekker wordt en denk van, god, ja, pin in de hol en dat al, ja. Dus het is wel een keer, dat is wel leuk, maar elk weekend, dat houdt een keer op. En dan 4 uur hier gewoon wel jongen. Ik was dan heel gauw prof in bij Vakansolei, was er dan onafgereisd. In een moment heb ik dan een enorme soort respect voor die. Dat we toen vlak voor de Vuelta 2009, toen verstoorde in Heid, best toch van start gaan. Zelfs ik nog de strijdlustigste renner in de tweede etappe. Wie dat ik heel dreig voor die om dan toch trots te gaan met die sport. Nou, ik denk achteraf jongen, ben ik er wel vrij goed erheen kwam. Het is natuurlijk wel heel lastig wat er gebeurd is, maar ja, dit week gewoon het beste van mij en nu zei ze hoe dat ik wilde. Dus ja.
Onder Parijs-Nice heb ik wat landelijke dijbladen lezen. Daar stie onder andere niet in. En dan kan je dat het klopt. Daar zou hij van, nou, hij hield het heel fijn van wat er nou deze week met mij in Parijs-Nice gebeurd is. Hij hield ik wel toch dat het imiteert. Klopt het dat? Ja, en hij had altijd zijn van... toen ging het al goed, toen deed ik al goed uitslagen. Maar hij had altijd zijn van, er zit nog volle meer in mij. En ja, ik krijg dat nou, dan krijg je er wel aardig gelijk, ja. Ja, want dan best wel eens in Friesland, hè? Dan trainst ik wel. Komt dan wel eens trok werk hier? Jawel. Ik moet de Fonia brengen, even wat klimtraining. Ja, precies. Even staan op de pedalen. Nou ja, ik ken heel Friesland in mijn hollen. Dus als fietser dan fiets ik gewoon toch 150, 200 kilometer per dag. En dan komt ze overal. Dus ja, daar kom ik wel eens ja. Dat kan je er net bij wezen. Spiet ik nog, maar alle begrip zelf, want dan maast die maar op uitoefenen. Maar als er nou bij in de zaal zit, die zegt van nou dat wil ik wat liever dat. Wat van badskip heeft er dan van hun? Ja, dat was gewoon plezier in het fietsen. Als ik stap gewoon elke dag gewoon mijn plezier op mijn fiets. En ik denk dat dat het belangrijkste is. En dan komen de uitslagen vanzelf. Heel kwaad fruitje, de Tour, Olympische Spelen. De bondscoach had je al sms'd? Ja, je hebt me al een sms die hij had genoten van mij in Parijs-Nice. Dus ik hoop dat ik snel duidelijkheid krijg hoe die dingen. En dan kan ik me daarop richten. Misschien alle, ik net alleen maar de meesten in de zeel. Wens ik jullie heel soort succes om te beginnen in de Ronde van Vlaanderen. Maar vanzelf ik de rest van het seizoen. Ja, dank u wel.